Dat is ik de grote wens van GroenLinks in de steden. Op initiatief van die partij is er een debat in de steden over de afvaloven, de REK. Het resultaat is dat er nou een soort van APK-keuring komt voor de oven. Winst van het interpellatiedebat is dat de steden zich uitsprutsen hebben over wat ze vinden wat er gebeuren moet. En dat ik de gedeputeerde die er nou mee aan de slag hier, ik rechtdekking heb, rugdekking heb, omdat ik bij de rest van de partijen voor elkaar te krijgen. Dat is de winst. Maar het moet nog wel gerealiseerd worden. Deputaire Skrier is blij met de stiepen van de steden. Past bij het beleid dat het al inzet is de aankomende weken. Dit was al wat ik had ingezet en waar ik voor ging. Dus in die zin verandert dat niet. Maar je ziet wel dat ook de staat het heel erg belangrijk vinden dat er wat gebeurt. En dat er iets aanpassingen komen en dat die mensen er ook het gevoel hebben. En sowieso veilig kunnen wonen in Harlingen. En dat is het belangrijkste. Een meerderheid in de steden vindt dat Skrier de verzwaging maakt dat continu in de gaten houden wordt wat er uit de squashingpiep van de afvaloven komt. Het is een begin, zo het Redse van der Honing. Ja, zo, er moeten nog heel veel dingen gerealiseerd worden. En iedereen heeft het over herstel van vertrouwen en dat soort dingen. Ik heb hier helemaal dat soort woorden net gebruikt. Ik vind dat er eerst maatregelen genomen moeten en dan hebben we het letterlijk over herstel van vertrouwen. Ik vind het vast betiert om het er nou over te hebben. En ik vind eigenlijk dat op dit moment net vregen moest. We moeten gewoon aan het werk in. En wat mij betreft, jouw motie die je aannam is dat ik alle ruimte voor.